Er zijn verschillende bedrijven uit Groot-Nijmegen, stagebedrijven van het ROC Nijmegen, die een challenge hebben aangeboden. En studenten moeten daar een eigen oplossing voor gaan bedenken. De afgelopen jaren hebben we gewerkt aan de Hackathon en de Challenge Week in samenwerking met Doen om deze Challenge Week vorm te geven op deze mooie locatie. Ik heb net een gesprek gehad met de studenten die het vraagstuk hebben over NIC. Het gaat over de fanbeleving rondom het stadion, eigenlijk de aanlooproutes. Wij zijn daar nu mee aan de slag, ze hebben de vragen gesteld. Ik ben heel erg benieuwd wat daar uit gaat komen. Ja, als Doen hebben wij een enorm grote passie voor leren en ontwikkelen. We willen eigenlijk dat er in staat is om die dingen te leren die je zelf wil leren. Maar goed, we willen dat wel dat dat thematisch gebeurt. Want er gebeuren zoveel bijzondere dingen in de wereld. Dus een grote uitdaging centraal, maar dat steeds kleiner maken dat het lekker concreet wordt. Dag 2 vandaag. Gisteren was het vooral nog een beetje onderzoeken, elkaar ook leren kennen. Wat zijn we eigenlijk hier aan het doen? En je ziet dat ze vandaag ook al veel meer in die flow komen. Ze weten, hebben wat meer voor ogen wat hun oplossing gaat worden. En om daarmee aan de slag te gaan. Dit is een heel mooi voorbeeld van vooral uitdagend onderwijs, omdat dit een nieuwe forum is waarbij we multidisciplinair werken en met echte opdrachten uit het werkveld. Dus meerdere teams werken hierin samen, met studenten ook van verschillende niveaus en verschillende leerjaren. En dat samen maakt, ook nog op deze locatie, dat het vooral ook een hele uitdagende klus is. Met een nieuwe rol voor die docenten als coaches, dat we met elkaar vernieuwend onderwijs aan het maken zijn. We hebben alles uitgewerkt en we zijn eigenlijk helemaal klaar om te pitchen. Ja, we hebben hem doorgenomen en ook meerdere mensen al gedaan en feedback weer meegenomen. Dus. Ga ik winnen? Natuurlijk ga ik winnen. We hebben heel veel geoefend. Ik ben benieuwd of wij gaan winnen. Ik hoop het. Ja, wij gaan winnen. We gaan het zien. Ik vind het wel een leuke manier zo, want het is eigenlijk net wat anders dan dat we normaal in het lokaal zouden zitten. Ik vind het wel heel leuk dat we variatie hebben en dat we nu hier zijn. Ik vind het toch wel leuk om al echt een probleem van een echt bedrijf te hebben, zeg maar. Het is zeker voor herhaling vatbaar. Ik denk dat het superleuk is om zeker 1 à 2 keer per jaar zo'n event te organiseren. En het concept aan zich is goed te gebruiken, ook bij andere vraagstukken. Wat de leerling hier aan overhoudt, nou heel concreet een digitale badge die ik voor ze maak. Maar ik denk dat ze ook een hele leuke ervaring hier aan overhouden. En een beetje kennis opdoen over hospitality.